Die zit er als een bergtje op en dat kan ik me voorstellen. En ik daar geldt van wat voor feiten komen er waarvan wij nog schrikken kennen. Maar ze binnen wat dat betreft onder de omstandigheden dat ze nog binnen redelijk. Bilker is zelfs net bij de rechtszaak aanwezig. Hij zal wel actief volgen wat er in de media hoe de zaak skreun en zijn wordt. En zaak gaat het met de meeste inwoners van het dorp. Verwacht het dwarfsbelang oud wordt. Tuurlijk wordt er wel sprutsen, maar ik denk dat morgen wordt het weer helemaal oprakeld. De pers is er natuurlijk weer. Je krijgt maar alle zaken te maken eromheen. Maar in de onrin en daar valt het mij wel mee. Dus ik denk dat wij daar geen onderdeel van wijzen matten net. De 44-jarige Jasper S. wordt verdacht van moord op en verkrachting van de 16-jarige Marianne Vaatstra. Nou haast 14 jaar lien. Morgen zal bekend worden wat er hem die bewuste nacht op de Keningswei in Vinkleester nou correct afspelen had. Ik verwacht dat we feiten te heren krijgen waarvan we nog wel eens schrikken kunnen. Dus daar ben ik wel een beetje beducht voor. Maar in elk geval de opluchting dat de zaak nog voorkomt, die is groot. Wij als mierskip bloeien om de meesten heen te staan. En ik denk dat voor de meesten morgen een hele zwiere dag wordt. De familie, de vrouw. De dieren heb ik heel lang zwijt, tredje niet lang. Heel soort dingen ben er in die tredje niet gebeurd, verschrikkelijke dingen. Ik familietoestanden ben er best, in kerken, in verenigingen, dwarpslibben. Ja, ik vind dat zuiver ik nog een misdaad. Dus, en daar komt morgen dan een eind aan.